Om de haven van Antwerpen te kunnen gebruiken voor de aanvoer van voorraden en materieel voor de geallieerde troepen, moet eerst de toegang tot de haven worden bevrijd. De Westerschelde, Zeeuws-Vlaanderen, Walcheren en Zuid-Beveland liggen aan de monding van deze rivier. En hier zijn de Duitsers heer en meester. Vanuit het zuiden naderen de geallieerde troepen ons land. Voor hen uit zijn tienduizenden Duitsers op drift. De manschappen van dit 15e leger willen via Zeeuws-Vlaanderen naar Holland vluchten en aansluiting zoeken bij de daar aanwezige bezetters. Met de geallieerden op de hielen proberen de Duitse troepen bij Breskens en Terneuzen de Westerschelde over te steken. De Zeeuws-Vlamingen zijn eind augustus 1944 getuigen van een enorme logistieke operatie. Indrukwekkende tijden. Veel jonge jongens vonden het zelfs avontuurlijk. Adrie de Jonge bijvoorbeeld, hier links op de foto, 15 jaar in 1944. Ik was vreed nieuwsgierig. Hè? Echt, ja, je wil alles weten, je wil alles zien. Ja, eigenlijk sensationeel toch. En ja, je was overal bij betrokken natuurlijk. Je zwierf die dagen zwierf je op straat. En je zag en je hoorde van alles. Dus dat was natuurlijk toch in een pubergedachte. Ja, was het eigenlijk toch iets fantastisch waar je meemaakte. Dat is gewoon zo. Maar liefst 89.000 Duitse soldaten moeten de Westerschelde over. Met de hete adem van de geallieerde troepen in hun nek. 4 september zaten ze in Antwerpen. Dus dan kwamen ze weer terug, die Duitsers, over de weg, kolonnes. Beschoten worden door die Spitfires. Dat was een hele rotbende, het was verschrikkelijk. En dan hoor je, dan zijn ze toch aan het komen vanuit België. Dan zie je die, s'avonds dat lichtspoor, die granaten zie je vliegen. Je hoort dat geschut, dat gerommel. En daar zijn er vlakbij, er zijn de Duitsers die graven hun in. Militairen op een schoen en een slof. Met gevorderde paarden en wagentjes en fietsen en te voet waren er die liepen. Die hadden natuurlijk zoveel zere voeten gekregen in hun stiefels, in hun laarzen, dat ze die maar uitgooiden. En dan liepen ze soms op sokken en blote voeten. Liepen ze, dat was echt een leger wat op de vlucht ging. Want die hadden bladen op hun voeten, zo groot als hun voet zelf. Ik keek met zulke ogen. Dat was eigenlijk zeer dramatisch om te zien, want er waren erbij die konden niet meer. Maar die probeerden dan allemaal nog in Terneuzen en zo met de boot over te gaan. Daar zijn er ook nog heel wat omgekomen. Natuurlijk laten de geallieerden deze Duitsers niet ongemoeid. Vanuit de lucht en vanaf het land bestoken ze het vluchtende 15e leger. Fel zijn de gevechten bij het Leopoldkanaal, waar de geallieerden proberen over te steken. Maar de weerstand van de Duitsers is hier onverwacht fel en kost aan beide kanten veel slachtoffers. De Duitse gewonden worden naar een militair hospitaal in Axel gebracht. De 16-jarige Rijn Schelen ziet ze passeren. Iedere dag kwamen er zo'n, ik denk 10, 12 Rode Kruiswagens met gewonden. Er waren erbij die helemaal verbrand waren door vlammenwerpers en zo. Dus ja, je zwierf daar ook maar rond natuurlijk. En dan liepen die almozeniers en veldprediker, die liepen daar langs die wagens. Die jongens te proberen een beetje overeind te houden natuurlijk. Maar dat was allemaal toch wel zeer dramatisch. En dan werd er dus in die kleuterschool in de Dominee Scherpstraat, daar werd dus volop geopereerd en zo. En geamputeerd en noem maar op. Dus dat was dus wel een dramatische tijd. Op weg naar Zaamslagveer doet de 15-jarige Adrie de Jonge ook de nodige indrukken op. Dat neem je allemaal op die leeftijd. Dat zie je allemaal. Dan terugtrekken de Duitsers. En dan weer Duitsers met zo'n apparaat, met zo'n mitrailleur op hun knieën en zo. Naar buiten kijken en dan liggen vanuit de auto, weet je wel. Klaar om te schieten. En zulke dingen zag je dan allemaal. Bij de geallieerde landing in Normandië hoort ook een divisie Poolse soldaten. Zij zijn als onderdeel van het Canadese leger mee opgetrokken naar het noorden en bereiken half september Gent en Sint-Niklaas. Dan staan ze op het punt Nederland binnen te trekken. Voor de inwoners van Zeeuws-Vlaanderen breken benauwende tijden aan.
Je bent er toch ergens ook wel bang. Je hebt het gezien, je ziet het korterbij komen. Dat gerommel wordt steeds harder. En dan elke dag is het wel een keer erger. En ik denk, ja, het gaat toch gebeuren, denk je dan. Nou gaat het gebeuren. Op 16 september steken ze bij Koewacht en Heikant de grens over. Hun doel daarna is de bevrijding van Axel. 4 dagen zal deze slag duren. Boerderij na boerderij moet veroverd worden. Een groot obstakel vormt het kanaal Axel-Hulst. De strijd in deze buurt kost aan beide kanten veel slachtoffers. In de nacht van 18 op 19 september weten de Polen een Beliebrug over het kanaal te leggen. Ze geven de brug de naam Gdynia, de brug naar de vrijheid. Nu kunnen de Polen hun zwaar materieel hier in stelling brengen. Die dinsdag de 19e trekken om 12 uur de eerste Polen Axel binnen. Rijn Schelen en zijn familie en nog meer Axelse gezinnen zijn gevlucht naar de kelder van de gereformeerde kerk. 'S Middags wordt de deur opengegooid. Ze durven het bijna niet te geloven. Ze zijn er. Dus wij allemaal naar buiten natuurlijk. Dus toch heel die kerkdreef, heel die straat stond vol met tanks en panzerwagens en zo allemaal. En toen bleken dat dus Polen te zijn, want dat wisten wij dus niet natuurlijk. Maar stond dus hier, hè, Polen, hè. Zo, wij keken zo, ja, Polen. Hadden wij dat besef van? Natuurlijk niet. Wij dachten, de Engelsen komen, hè. Je dacht nog niet eens een Amerikaan. Maar je dacht aan de Engelsen, de Tommies, wij wisten niet beter. Dus toen zeiden we, goh, zijn de Polen? Ja, dan de Polen. En dan heb ik mijn eerste sigaret gerookt. Maar dat kregen we er allemaal in, hè. Je kreeg gelijk een sigaret en zo. En, ja, en dan ging je een babbeltje maken waar ze vandaan kwamen en zo. Een gebeurtenis dat hij niet vergeet, echt niet. In de plaatsen die dan bevrijd zijn, worden de Polen enthousiast begroet. Zoals veel van zijn collega's reageert deze Pool terughoudend. De blijde dorpelingen beseffen niet wat deze soldaat hiervoor heeft moeten doorstaan. Ja, echt waar. Er waren dus, die in de Poolse, die tankchauffeur dan. Die zei, daar hadden we gevochten in Falaise. Dan hadden we die Duitsers teruggeslagen. Maar die Duitsers mochten niet meer stoppen. Die moesten in beweging blijven achteruit. Die zei, daar hebben ze 3 dagen en 3 nachten achteraan gezeten. Zonder te slapen. Die zei, dan waren we in België. En dan mochten we even uitstappen. En dan gingen we op straat liggen, midden op straat. Een helm onder ons hoofd en we sliepen. We dachten, schieten ze ons dood, dan schieten ze ons maar dood. Dat was het einde van onze Latijn. Dankzij de Polen vieren deze Zeeuws-Vlamingen hun bevrijding. Maar het bevrijdingsgevoel krijgt voor Rijn Schelen nog een onverwachte ingrijpende wending. 'S Avonds ik dacht dat het 7:15 was. Toen stonden we buiten met mijn vader en een paar Polen. En nog een jongen van een rijwielhandelaar, die daar naast die kerk woonde. Stonden we daar te babbelen. En hoe het komt, ik heb er nooit achter kunnen komen. Ik denk dat het was omdat ik van die Polen een sigaret kreeg. Dat ik terug naar beneden dat straatje ging, dat deurtje, naar die kelder van de kerk. Wat ik overigens met een klap in mijn rug kreeg. Want ik dacht, wat voor stommelingen gooi nou dat ding tegen mijn rug aan. Maar dat was dus de ontploffing van die mortiergranaat. En die viel dus precies midden in dat groepje waar ik net gestaan had. Dus ik was de dans ontsprongen en degene die daar stond, ja, een Pools waren gewond geloof ik. En mijn vader en dan die jongen van die rijwielhandelaar, Manholt, die waren op slag dood. En behoorlijk vermengd natuurlijk, want die granaat viel precies daar middenin. Nou, en dat waren eigenlijk de laatste granaten die afgeschoten zijn door die Duitsers. Dat was vanuit, of dat nou vanuit de Koegorspolder was of daar ergens. Daar zat die 3 man met een mortier. En die hebben dan nog 3 granaten afgeschoten. En dan nog een later, dus van een Polen, een paar dagen later, die hadden ze dus daarna gelijk geliquideerd. Maar toen was het gebeurd natuurlijk. En dat waren eigenlijk de laatste granaten die toen op Axel gevallen zijn. En ja, die eerste, die trof dan dat groepje. Voor Rijn Schelen zal de bevrijding altijd een tegenstrijdig gevoel blijven oproepen.
Ja, aan de ene kant was natuurlijk het geluk en het geluksgevoel, laat ik het zo zeggen, over die bevrijding. Aan de andere kant zeg je met dat zwarte gat, dat ineens je vader. Eén ding vond ik wel fantastisch, dat hij zelf de bevrijding nog meegemaakt had. Hè. Maar we hadden daar al nog rondgelopen en zo, en met die Polen gesproken en zo. Dus dat was dan nog een beetje troost, maar ja. En die was toen ook nog maar 42, die man. Dus ja, dat is natuurlijk wel zeer ingrijpend. Begin oktober kijken de bewoners van Axel vreemd op. Door hun straten trekt een opvallend konvooi. Op de opleggers bijzondere voertuigen, buffalo's. Voertuigen die kunnen rijden, maar ook varen. Op 8 oktober zullen de geallieerden hiermee de Braakman oversteken om West-Zeeuws-Vlaanderen te bevrijden. Als ruim 3 weken later Sluis is bevrijd, hebben de geallieerden heel Zeeuws-Vlaanderen in handen. Dan kan de bevolking opgelucht ademhalen. Opgelucht na bijna 8 weken strijd en ongekende verliezen. De levens van jonge soldaten, maar vooral van onschuldige burgers.